winnaar van het mini-lezersconcours. De vleeghorens, de meisjes in stiel, de boa, Spek en Angelica. En de winnaar van Oorwijk, Rampetamp. En als de winnaar van Senne ook hier is, wil ik hem ook gerne boven hebben. En natuurlijk ook het prinsenpaar met de rood van 11, Prins Luc en Marcena. Sluit die jongen daarmee en kom er maar mee, want hier zit aan de buurt om samen met de artiesten van Oorwijk en van Senne en van Oostro samen een leuk programma ervan te maken. Wie weet het maar. Zingen van hier is voor iemand anders. We hebben een jarige in het midden. Ons Angelica viert verjaardag vandaag. Ronnie, heb ze hem? Dames, kom naar voren. De dames van de mini-lezersconcours. Hey. Beste niet, de winnaar. Nee, de winnaar zit niet. Wie is je de meisjes dan? De winnaar is Wie is je de meisjes dan? Alles gaat gewoon geloof ik. Het is wel live, man. En heb je er muziek afgegeven? Ja? Oké. Dan draaien we eerst maar even het muziek voor de vleeghorens als ze die hebt. Jo, daar laat gaan. Als ik het goed zeg, dan hou ik hier nu muziek voor de meisjes in stijl. Maar ik zing het zo.
aanwas van de Boa. Jongens, dat geeft toch geweldig in Oorwijk. Het is toch prachtig om te horen wie de jeugd zich profileert om toch carnaval te vieren op een eigen manier. En dan ga ik nu door de Boa en dan geef ik het woord aan Spek en Angelica.